De vaste TV11-kijker weet het natuurlijk al lang. De vastelavond komt er weer aan. Die veel Limburgers wordt deze traditie met de paplepel ingegoten. Maar natuurlijk lang niet bij iedereen. Op basisschool Busdaal op Ruiver werden daarom de komende weken workshops georganiseerd. De hele school is op een of andere manier bezig met de vastelavond. Ja, het is een stuk cultuur als ze de kinderen wel eens bijbrengen. Er zijn kinderen die krijgen dat van toesmij, maar er zijn ook kinderen die dat niet van toesmij krijgen. En vind ik het wel belangrijk dat alle kinderen er wel een keer gaat van proeven. Waar zijn ze zoal mee bezig vandaag? Ze zijn vandaag is iedere groep bezig met een workshop. Ze zien in de groep is samen met een opa een liedje aan het schrijven. Er is in de groep die zien maskers aan het maken voor ze optocht op vrijdag gehaaien wordt. Er is in de groep is een hoed aan het maken. Er is in de groep een vastelavondswagen zien het maken. Een nieuw decor aan het maken voor onze speelzaal. Er is in de groep rammelechang aan het maken. De kleutergroepen die zien prinsenmutsen aan het maken en maskers aan het maken. Er is in de groep die zien proberen een buurt te schrijven. En iedereen kent zijn eigen ding te kiezen. Hè? Precies, ja. Er wordt ook een vastelavondsgezet gemaakt, natuurlijk door de kinderen zelf. Een stuk schrijven voor de inleiding van de krant. De naam is Sjors aan het verzinnen. En ja, we zijn al niet echt ver, derde zin. En we zijn nu dingen aan het opnoemen die de kinderen hier aan het doen zijn. Wat vind je van carnaval? Leuk. Ben je er blij mee wat je gaat doen? Ja. Waar ik mee bezig ben, met de opbouw van het decor voor de kinderen voor de carnaval. En wat voor decor wordt hier gemaakt vandaag? Wij maken groene platen en de kinderen maken schilderiekjes van A4. En de volgende week als alles klaar is, mogen ze dat gaan schilderen. Wij zien nu voor 3 kwartier klaar. Ja, dat moest ik wel, maar mijn bekers... Kom, we moeten productie leveren, Olaf. Een masker. Een masker aan het maken. En heb ze al een idee wat ze wil maken? Wat op moet gaan lieken? Een Venetiaans. Ah, Venetiaans masker. Dat hoort bij de vastelavond. Ja. Word je ook wel eens zelf gesminkt? Ja. Is het moeilijk? Soms. Nee. Nou. Nee. Heel Je bedoelt dus.